Stand up for your rights. Listen to get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato Ruben, you ook toe we kari, yanga Lucia, foko Arki, de prenspari tori, sobuso, anyusu fu Sranan San E Psa deni foroisi gadri actor ten wispede, ewe baro di Noord-Gomit Zuid, Oost-Gomit West, en misdangami one time brother ja, bra Ruth. Ja, Master Gambo, ik zei tak fos mi begin ma bar ala de nama odi. De tana trase de diaspora. Met accident harde bang in de sturu, fuko Arki de tori, want tide, o tak tori, omdat u si wan los aan Psa in a contre, negatief tori, en ja, in een programma die si, we tak prenspari. Ano so, Master Gambo? Asasande, want if you go tak wantarasani, dan na doodzonde je pleeg. Natuurlijk. En dat u niet doet. Nee. Se, want unu na kri watara. Sasa de. En no een man om kotere no een drop krioling inu watara. Dat is. Kweti. So, we archi maluku manna na Sasa Bhaijo Kromo. Ma fos mi go moro fara meku archi wan poku want if na libi dat desma e libi, so bu se fie ten wan garas oso. De fie fringis ton zomaar. De borko yu eji oso. En ja, want tu ser na man die de bezig na nga tor dat if borko de eji oso. Ma ko archa poku. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, brother, don't throw blows. If you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, sister, don't throw blows. Harm no man, let no man harm you. Do unto others as they would do to you, and to every boy. So, we dat doe jere disi para Ruth archi maluku manna na Sasa Bhaijo Kromo. Want wasan krasmi. Omdat sanasani. Minoma stel me voor dat je want to a nationaliste jena kondere. Dat de schrijfman is bij kosi witte jongens en korte broeken. Je verstaan. Dan nou, de man etek wan so boeko. Wan matake moro mooi. A boeko heeft de muis gebaard. Dat want ik dan awansani vernietigd. Ja. Want mois net en joso. Nee. Je verstaan. Dus den bereken, mami abe over masara abul. Zuma 117. 117. Dus voor jepis maserf de manaba man van odu. Nee. Amana niente capito. Nada. Ja. Je verstaan. Daarmee bedoel taki, if inosap geen bedrijf politiek. Want op economisch gebied heb je gefaald. Wat bedoel je? Die man is econoom. Dat ataki. Oké. Dat attack. Oké. Je verstaan. Ja. I fala. You creëer situatie dat Sranan kon de sorti de. En als er buku die janga de gezante fiori nu anu. Psa in een periode van president, ex-president Desiderano Bouterse. Ja? Dan in feite is dat samen verstaan. Ja. Nou, een bos kopu de mij G, a president dat Luku na Jumeka san disipsa. Je verstaan. Ja. Want pe a wete jongen en korte broek beji antaka president disi. Be langa anu jen fu be yepeng. Ja. Maar handreiken anu teken. Je verstaan. Sama be wango dof sa no wango do. Maar anu lanti e bepaaltjes
Nanga sumay go do sak nga sumay. Yang wan man do sak de no beterka kondre erbij. En dan masara abulanga de gesante ving. Isabi toch. En daarom maak je nou een boertje gedrag. En je ziet dan toe na boertje. Je verstand. Nou een boertje gedrag voor deze man. Isabi toch. Dat je go oorboeken. Dat je vet tegen jezelf. Na lekte tek wan schermes de koti servi ni anu. Isabi want je aser na man. Dat tamaras man kon stemje. Dat soort vaderlandsliefde yabi. Tak gaan mi bara. Maar je remas Gambo. Dus tem Luku de mas, abul. Ja. Amane chef kon in picture schreef toch? Want if Want I'm... a volk. Mhm. A volk no one, you a volk no one. A no hier next fee. Dus als wij je doen no. Dat gerleki i hal bijna 3 miljoen sting. Toen na 117, je na 117. Next. Dus mi bijvoorbeeld, mi na bako nooit kom ik een foto schrijf na next me go bakajari, go pranti groentu. Isap fosi. Isabi toch dat die parana groentu, Ja. dat you want dat bakajari. De tape. Juist. Want de malek abul mus gos doen wan bari. Mhm. Wan opo bari. Ja. Zonder watera. Mhm. Dat je bar bunter nga je meki bari. Dat kan de dape da baro yere. No so amam ga wan kwikere wan boerderij. Ja. Da mijn bari da boerichi. Eko Kau yebe. asi. E yere dat de bar jen baka. Ja. Na dape go do de san dati. Maar de san disi. En of konja want je bent een nationalist. De taki de Nationale Democratische Partij, God forbid, kabatuba. De man is no loba kondre mo sa Gambo. De man disi met ele telugu de masi ama effe schrevi. Toch? Ja. Ama no di na parlement moro. Nee. Dus hij fit no, dus ala chisani dat man me waar me kwam hit per iets. Ja. Want alle was de mensen zoeken dus no. If eigenlijk if president snapt je schuin. Ja. Dan heb ik gezegd, waarom staat die man schuin? Ja. Is dat toch? We no. Dus alle den sana die de mij tjako, maar me leg De mana issue, de mana abi. Nee, me leg me Abdul uit als een volk. En een volk voor 3000 jaar geleden. Nee. No, een volk die si koni. En abuku sama orine ano. Ja. Een volk no lees de sanati. Abuku bak sama. Ja, maar een volk ne oren bezig na zo'n buku. Een volk oren bezig na satjane do voor ontwikkel akondre. Dat im do. En een trasan hoort boek in ano. We yere jaso. Dat sam yere aha pisana tor dati. Yere no, asan mas agam mo tegi en asan en a volk e horen bezig asan. Maar dat me bedoel. Ira budok. A volk e beike tak yere no. We horen bezig na a project. Isabi housing dus osotori. Oso. Ja. Want wonen no biji. Dati. En een president die zijn regering die is dan tenminste. Ja. En met moeite. Onder leiding van Masara Romi. Ja. Ja. Dat de mij zet kon. Dat de mij doe. Want hier in een project dat hij, de man zit in Kongba, dat de man ziet dat 400 sma, de man keur goed bouwen. Dus 400 gezinnen voor bouwen of zangen de toren dat hij. Ik kon aanmerken. Want dat, maar sana passie, sana traject. Want nana, omschake aksimi, want dat tak wan boyfriend wan bouw. Ja, natuurlijk. Dat hier in dat is mijn contact aan de man. Ja. In deze plaats. Dan een lening, Ja. zijn de man kiesie, Ja. voor IDB. Toch? Islamic Bank. Juist, Ja. Islamic Bank, de man kiest om bie money. Ja. Graag toch? Voor ongeveer, de man tak money dat hij, de man kan jepis maar ongeveer 3000, contact 3800. 3000 zoveel. Zoveel sma. Kota De man kwam kan voor doesung. Juist, de man kan jepi. Dus de man die een probleem dan gaat de osso. Ja. De man verbouwen osso. Iwan verbouw, iwan bijin bouw. Alla dit ook Of dat hij. inok baite, iwan Ja. godoro. Ja. Alla de sam. Maar de wan monitore wakato. Van monitore. Natuurlijk, een monitoring de zo dat hij. Jere no. Je vraagt aan. Ja. De maximaal. Ja. Alleen zij kan kiezen. Ja. Na 15.000 Amerikaan dollar. En hij zei die jaren. Dala. Dollar, Amerikaan dollar. 15. Amerikaan dala. Ja meneer. Bush. Ja. Tagangami. Na ina 15.000 dollar dat hij. Daar je hebt 9.000 uit de 15. Ja. Dat is gratis. Wakti. Ik graag het toch? Dus de mij kapasan. Juist. Dus a wansi, Ja. lante G. Ja. En a terasi, dat je go los af chimp. Dat team gaat ik een lening voor 60.000 dollar. 60 Dus dus na 15 toch? Ja. Dat je 60. Oh, dat na 7%. Ja toch. Oké. Dat land is zet aan het ook te boem. Die want eigenlijk in harmonie toch? Nee. Is keer moeilijk. Dus aan 9, de man zet je. Ja. En aan 60, dan land is zitten je dat die kan gaan te kwam hypotheeklening. Ja. 7%. Mooi zo. Dat is de kamerati.
Ibes, afi. Afi waktifa osok ba. Ja, tuurlijk. Alasan. En odi i do dati. Mhm. Da je chis karasi, wan sot karase ko ini chinta. Mino ser di shara. Nee, sere want een hypotheek die net af toch? Dus no, ino mandi ap wan leji pis grong, Mm. i Ja, verstaan. kan me contact aan man. Dus wan huurperceel Ja. of eigendom, Ja, dat i kan make contact, ja, de sorgu taki i oso e bouw. ja, Fayo doen of Ja. fayo no doen dat we liep abaraji you. ja. Maar no a regering disi, Mm. no abiteng fu den terasot sani. Nee. Isabi toch is koi futuga fesi koi futuga Maar in Marokko, inom de man zei naptap uku. Want Nee. regeren is net deal na nga man dit naptap uku ya. Dus hier Dat no. nabi tegi mas Nee, a regering dis ne suku stemfee. Nee. In Marokko in Shoga. I moet zeggen, Shoga, Ja, tuurlijk. je werkt, Ja. je doet best, Ja. je werkt mee, je idee naar economie van konderen, Ja. je levert bijdrage. Ja. Dat automatisch, want allemaal, if je sweaty, je want je pay sweaty go. Sasa ne Marokko. Ja, No, trapasi. nee. Want if is napa uku langai anu aksi wan biri yang wasani. Dan Ino kan go de clean tu. Fa de kwalini. de kan tulek Abdul, Ja. de gos doen wan leji bari no weiland, Mhm. pe kau burji ala de sandat de bari da de yere da de pichi. De pichi maro saro pichi. Saro pichi. Yo bare kawanga buriji. Ja, want mijn nou kies jepi. Eh? Want in annex, you know minoti. Yun na menoti, Dat iklari. bedoel toch. Ja, Dus ino kan go. Yere no kan as dong vis wan banyi. ja. Maar ino kan go ina banyi go riga sak. Go do sang. Next, ino kan go. Ja, Want in euro ko toch. Anga sibi de mai sibi potado. Dus dati, dus ala de to dati en a regering disi Euroko na nga de mandati. A regering disi ne Euroko na nga mga de tak ni in dubes. Da Regering di se woro kanga dumang. Juist, Alexei Maar de Takitok. Alexei Takitok, awan waka afpasi no fa jator baka. Je waka if one passie de 1000 meter. Ja. De waka 500, a regering e waka 500 de committee. Na data den 3P. Ja. En Ja, dat verstaan. heeft sanu na nga a housing osotori to. Moro prespartori want no tore kadoro. Mhm. Masara Riyad Nur Mohammed fu away. Ja. Heeft alles uit de doeken gedaan. Sa leggen ba. Want dat die de man bij Bari, a vorige regering, bij Bari tak de bouw also dis maar dat afbekwetjes stem feetjes is maar voor stem je denk. Salbe. No waf de project no slag. Nee. Alla de project na af project terawang busi gratap also. Mhm. No was man no sa pen gronde. Isabi toch, my stem. Ja. Je verstaan. Ja. Dus afu shifa de man bij chisunu. Ja. En dan no ala de project dati, dan money no blen de moro de mano mango moro fara. Maar Masara Riyad Nur Mohammed naplek wa rots en de branding. Dan ma truse e de kalok toe. En wansa na brada taki, tak te worong. Gondro doti, te kalok te kanganyun doti. Mhm. Dus die verstaan. Dus de begrijpt dat no sa pada te seti. Dus asanda te e close a housing project toe. Dus dat je seti. Want loman be go verkavel zonder verkavelings toestemming. Want als Ala, dat wa wet, Oh, probleem dat pere. ja no een probleem. Ja so wan like ja wan project da baga Elena Cristina dape. Mhm. Isabi to. Mhm. Watara no de fire no de. Ma presidenta, ex-president be kot napu fo ye pomes manga oso. En no fu pa ina watara na fire. Dat talking pai dala. Met Fa die- oso anga euro. Ja, maar sargam. Akang, isama dusanga libisma. Je jisma wan grong. Dan mano sa pasande. Dan man go luku. Dan man shiso busi. So, amano sap serefi tak sort one of the pis corona Ino she talk. Na kofo nak dape. Ja, ino sabi Wan talk. disofen tak e wan disi wan dribon dape. Atarawa ap feifi bong. Wan na busi. Ja. Je verstaan. En no de sanda de my clearing. Dus asana particulier moxilanti et cetera disi. Dus nu is het gemakkelijker bouwen, maar je moet werken. Ja. Je werkt aan een pressie of je doet je eji sani. Pe isap taki iman payu paiman. Iman sorgu fi serefi. Dat je doet sani. En dan een buntori. Natuurlijk een boentoren, maar sargam. Want me gaat even terug. Me denk even terug. Is op Sribento bij een project toe toch. Sribento. Ja, sirbento. Dan maar bego deal na nga bangi toch. Ja. Sang driko das strafoso ite. Ospa, amon, dat no pai tu. Nee, dus je begrijpt dat. Als ze zeiden maar boos aan me begrijp.
Ja. In een project dat we nieuw weer gewoon weg hebben. Ja. Dat also bouwt op traman grond. Also bouwt Dus op traman grond. als aan zo dat also bouw, afufa also, dit is wat traman grond. Zo maar jere Dus ja. dat heersan broeia dat we. We na de udat na de En hij musani. sumu. Ei sungu Mm. da flure priti da Ja. water borofi a priti a skeur fa flur ko in you also. Ja. Dat bedoel Dus dat want dat betriebe tantro een kampu. met tegi mas Aga santi ko toch? Ja, dus nog zo wat met tegi eigenlijk wel lo sanda rechter dat we afkati de mij check want amang iboy also. Da afufi also. Dit is wat trama dus a pis dis of you. Ja. Abaka pis na wat trama. Ja, maar dat is weer een nieuwigheid, want voorzien de man bij vet voor skotu. Ja. Maar nu af also, Also met tegi. minderi also. Ja, minder also dit is wat trama Dus bro. buurman kan contacten. Ik moet dat ja in de max dona CD. Nee. Dus say of you. Dus dat heb sa no met tegi. No me In een grap. project voor Sirvento. Sirbento. Sirvento project. Suma, masara hoogaard. Ja. Met karasan nenen. Tegi. Dus a hersan dat promo. En wat aan leg uit toch? Ja. Dat suto. Suto Ja. no boom. Suto. Boom kwalik. Maar je jera is suto. Ja, toch. Suto jongen. Altijd aan leg uit. Dat Suto. suto. Jepi. Jepi. En dan mijn teki, dan mijn bouwfromo. Bouwvrouw. Ja, dus ala den to dat En die nepai. juist. Dus a regering die stak nee. Une seta presi. Want die Ja. gono wat er gaan. Score jo weg. Ja. Desa dape. Baka desa. Dat je luku voor mij zit sani. Apase zit mooi. Ja. Alla sane zit. Alla water dape fire. Water de fire. Alla san dikba. Dat dadelijk van glasvezel internet heb sa. Alla san. No me grap. Ik zou dat ik ba. Heb sa dat heb ba. Met tegi. Dus if ik Dus go. die go ik ba boa figo sluit aan. Ja. Alla san zit ik ba. Bueno. En zo a regering die Euroko. En dat je bi pis grond dape. Ja. Ik go teka line tori. Ja. Ik bouw op Chisani. Ja. Ade, denk ba. Dus nou, Ines don gewoon langai futu. Die pleit dat I weer wan trui of wan oranje trui of wan groen trui of wan paars trui. Ja. Die go tak, ik wil een huis. Asant no de. No. Oh, asant no de mora modo. Nee, asana. Dus if je shoga, Je die shoga. gang like kaget, Ja. die tak hier no. Mi abuan oso fanu. Ja. Ja? Ja. En die go do zaak. Ja. Maar, a president, tak ook toe, hij hoor ik in echt gewoon potisma. De potisma, dat dan wan. in een project dat hij dan part oso, Ja. sanaf de smarati. Maar, aan het tak, omdat je mi mati, Ja. dat je, ik kan wakai kan doen to de nee, de mij checkie boom. Checky bon, als je in aanmerking komt, Juist. if je no man seref Zo. serefi, Dat hij. wan misap kan de omjoken, Ja. no man seref serefi omjoken na sichimang, Juist. je sabi toch, Ja, dat ja. omjoken zo, ik kon aanmerking voor een osso. Ja. Je verstaan. Ja. Sasa neuroko. Sam, nou een poensan ja natuurlijk. Maar het is want er is sociaal tori de. Zo het Je saba brede tori. Boy. Voor de score, van wakang, ze safator Asa dat. dat maar Gambo. Die na first lady to ja. Ja, na een setting. Na setting. Daarbij begin een project dat hij. Wallo de man voor Benjamin Straat daarbij. De man van Berm. Ja, de man belegger dat asana disi asana buwant. Vast was mij meke na matematisani. Vandaag aan de dag. Deze wat trasi maar volgens mij dat zo dat hij. Ja, Omdat ze naam. Kijk, if je loopt je kondre Ja. en je loopt afvallig, ja, dan je doet het zo en je hebt ping. ja. Je weet toch? Want Ja. bepaalde man met Arki de man, maar dat ja, vast ook toen man die dat tatara. Dus Ja. een man die zogenaamd deel op zijn hand toch? De man ten ja De stontje. man toch? Ai. Stontje de man ja. Oké, dat de man te collega in Nederland gebeurt dat niet. Wel, me et you. Als er een project is Ja. in Nederland, score op ching, ik is brede toe. Juist. Met hij. En if Maar Nederland heeft voedselbank toe. ja, dus ja, maar ook toe als score, Ja. PD, Ja. toch? Ja. Want missa igiles, dat je ook. Missa Ja. igiles. Mooi zo. Toch? Het is Ja. dat je dan kan karne, maar meneer Ja, kar. oké. Maar igiles dat je, als er zijn pauze, allemaal is de brede. Ja. Nederland, ja. Ja. Nederland. Ja. Pe allemaal leggen dat Nederland die Nederland de psi a score ik is. Bepaalde score, alek ja. No verleden dat hier no. We horen gewoon 117 score. Is een hele hap. Ja, 117 score. Broodpakket. Ja. Dan gaan we drank. Want drinken. Want drinken deed niet. Dus dat brede nee, jokoi. Nee. Je is zo'n drinken. Dus je begrijpt dat je 117 score. Ja. De moet selecteren natuurlijk. De moet Luku zoals
soort gebied. Ja. Den potisma de. Ja. Dat de mama bereikt ongeveer contact met rondafgas. Loopt toe Ja. aan 14.000 kinderen. Is een hele hoop. Is een hele hoop. 14.000. 13.000 zoveel, maar met rondaf. 14. 14.000 ching. Ik kon aanmerken van Sanati. Van Brede. En natuurlijk, als mijn poot op chinga scoren. Ja. Aan en yang. Aan maar leren toe toch. Nee, toch zeker niet. Dus je begrijpt dat je een project dat hij moest zitten. En verleden dat je nog minespanga sanati. Want je begrijpt, vanaf 2023. Dus je shifa zijn en move toch? Ja. 2023, de man beginnen aan 40 schoren. 40. 40. Heb je een pilotproject, dus de man bij zet 40. proberen Luku van Awaka. Juist. En nu om en naar door. 117 schoren. 117 scoren. Dus aan 40 schoren, dan de man bij leerlingen 4.000 komt ook weer rondaf. 5.000 ching. Ja. Dus dat is hier nog naar 13. Ja. Dus je 14. Asane waka. Asane waga toch? So, maar apripomi no koti mo fo. Ja. A tor say takif de man Holland. Ja. Mi sabaten di mbega skoro. Ja. De babi openbare school, anitri skoro. Ja. Lomsu skoro. Ja. De man betak pai moni skoro toch. Ja. Ubetji si nyantu. Ja. Te brekteng. Mi bekisi tu. Ibetji si nyang. Didi 8 salbe de goston nyang. Mi kisi tu masar gavo. Bueno. Mi sabete mi beda li dorpa skoro. Ja. Da pauze. Ja. Da de man be poedermelk toch. Poedermelk Da je bij poten kom. op biji bachi. De be roerelijk skorpchi. Ja. De gang ook cup. De dringi melk. De de verpleeg voedringi. Ime musu. Man betekent elk jaar masar gavo. De betekent elk. Ja. De bedringa poeder melk. Bakan na. De sape probleem. me go na chuha. Nee, maar melk Kromo. is goed. Nee, maar melk is goed Dat voor je elk. moet. Je verstaat. Dus Dus de man bij zorgen dat Ja. je goede voeding naar binnen krijgt. Ja. Je verstaat. Ja. Dus if asan dat hij doet baka. Ja. Maar de man van berm, bij mensen, dat hij legt uit over Asani. Ja. Maar van man die nyama scoren money no. Van tor dat hij. Ja, kijk, verschil daar. Wat verschil? Luka verschil. A verschil na disi. No, je kiest a brede, wan bakkerij, de mijn liever. Dus eigenlijk naar de 3P baka. Ja, Dus lanti, ja, bedrijfsleven. ja, De man, het doet asan dat samen. Dus nou een beroep first lady, het doet Ja. op de man. Ja. En de man de willing dat de man, je hebt de score want de man zelf abitje gas score Yes. toe. De ap familie gas score. Oké. Maar amoni sanyang, en na schoolse opvang, dat na la lanti mona man digitek nyang. Ja, daarom heb je een verschil dit om te zeggen. Mhm. A brede no, ik kan luka kwaliteit, ik Ja, kan volgen, Ja. en dat ik was scoren, na 3. ja. Maar a tradis, A a tori, zei je dat na antas ma ebori. Dus dat je afromen kan dit, toch? Dat pa from amone meki. Dus Jan mek cheesebruine bonen, Piet mek kousenband, Ja, en een kousenband kwaliteit morolaji. ja. Dus Sasa net dat je kan plegen als in maar Je is planga money. nou one soort brede, Ja, one kwaliteit, Ja. one soort sap mooi, atap mooi, alles aan netjes. ja. En je kiest dat kan horen. En inoman kan no een resu of sani Nee, dat nee. lanti pai die Nee, leveren. nee. Maar dat had er maar bij doen. Natuurlijk, ik kan plegen toch. Oké. Maar dat ben je dat je controle nog bent daar, als aan meer zitting. Nee, maar president zelf betaki toch. Nee, Dat is aan een wanyang patu. Dus dat is toch. Ja, weet nog. Dus je begrijpt dat als aan die dat gewoon, ik had dat hier nog Yami Mati, je moest make, wat dat ben je toe. Ja, Je moest make 400 portie, maar je maakt 200 no span. no spang. En 100 was het. Was het daar? Dat is aan mij ook. Oké. Dus no, daarom ik geef aan, on de 70 score, Ja, ja, exact als aan 13, dus 260, exact. ja, Toch? ja. Dat na de score op je zeker zijn. Dus dat 13. 13.000. Maar de man brengen uit toch. Natuurlijk gaat men verder, maar dit na 13, de moet beginnen aan 40 scoren. Dat Ja. begin een pilot. Ja, De scoort je bij de 4.400 zoveel. ja. Nou, dit op 13.264. Dadelijk na alle score op je vinden. Kijk, als streven de, natuurlijk, if je nou een regering, Ja, als streven de dat in principe in een beetje nog als maar brede. nee. A economie moet gaan ook toe. Ja, If zeta sanati, allemaal verdient boom, ja. dat je, lek ouder, kan zorgen chin. Juist. Dus dat na denk je. Maar voorlopig, je doet tories omdat Dus- je dus- snel lukt. Dus ala de man de bartaka president en nak tumsi hebanga ambara. Ja, Madam, maar safe na wan seji. natuurlijk toch. Natuurlijk, Maar safa pesiji a Ja, wan seji. natuurlijk. Fika poti spesiri gen figo moro fara. Dus Fika dat. volga man. Ja. Want we gaan de goede weg op. Ja, Isabi toch? zeker.
Zo werkt dat ding. Maar je ziet bepaalde maar in mijn kibari te leggen uit dat hier no. Ja, president, eigenlijk aan hem zo of zo. Maar ja, bepaalde economen, met tijd, die was er gaan. Sarah maar beleg uit. Die president begint zo. Ja. Safri. Ja. Daar maar beleg uit, ja, maar de 3 jaar bezig. Ja. Als een lange toemsie, eigenlijk aan hem dan voor 1,5 jaar. Toch nog bij de alibi moro. Nee, ben de. Toch bij de dek bada na toko kuku bonyan. Ja, toch? Ubo de. Ja, toch, direct hard. Direct hard. Nee. Dat terwijl lang mijn mera san safri. Ja. Je zitten. Ja. Je zitten kom. Ja. We jere jaso. Samen zit kom. En even koude dape. Aben Bobby. Even nog een mercheng. Ja. Ano, die merchiara. Nee. Im dek. Ide kan die danga bagada kao ko barade futu do o quiz merchi gini mo fo fitrini. De no drinyang. Nee. En daarom a president weet ik altijd dat hier no weet ik rustig. Toch? We zorgen dat je de man die abent moeilijk. Ja. We je ding en de president legt uit nou dat hier no in a 3 jaar Ja. o teki, o sitting, want dat met de afspraak o sitting. O setting. En meer tak altijd president tak o sitting, maar eigenlijk als zin be op je morgen vara. Sabe de o sitting van de. Fam de. Dus dat ben we gewoon bij. Dat bem kom bij. Juist. Dus we Dat zitten meer fam dat- de. Juist. En no. Hij zit fam de. Hij zit fam de. Juist. Dat je koleer libi no taki. Ja. Im lerif libi zonder subsidie. Dat bedoel ik toch? Im lerif libi dat you zelf moest make you moeite voor Ja. make you economisch weerbaar in go do your best. Ja. Je kan niet achterover liggen Nee. dat je kies pakket, je kies disi, dat a tegen prestatie via voor stem. Ja. Dat aan tori. Nee. Je tegen prestatie moest dit aan de regering en waga 500 meter de waga 500. Is dat not hoor. Ango aankom. Ja. Dat we mitu serefi do seka nu do dusani. Ja. Isabi toch. Ja. En want na duman faraga e wayara. Ja. Taki man faraga ne wayara. Nee. A faraga dat altijd nooit te oppo. Nee, wat lukt maar zeggen, maar weet ik aan asma. Is de. Toch? Asma en pensioen. Toch? Na 5 duizend. Ja. Pensioen. Ja, ja. Kijk, dat de eerlijk. In alles maar 5 duizend pensioen. Ja, mijn goffa uit. Ja. Ja, bi oso. Ja, alles aan niet. Maar 5 duizend is toch een beetje weinig, toch? Ja. Dan men leg uit baka, dat hier no. A 5 duizend, maar zeg Gambo. Dat president leg uit toe, ik ga het teruggeven. Ja. Dat 5 duizend zei Abi. Ja. Dat ik is dat 17,5. Ja. Want dan een pensioen toch? Ja. Plus 18. Ja. If je tering, dan doe je bijna IT duizend. Ja. Je begrijpt toch? En dat boom. Ik raad het toch? Dat me vindt boom. Ja, nou een boensani. Ja. Dus a sociaal Ja. e waka. En Ja. daarom ik a president hara sociaal kona Juist. in. Want Ja. presidentieel commissie ik over a sociaal. Ja. A huizenbouw. Ja. Ook toe. A Ja. grondtori. Ja. Ook toe. Ja. Alla de sandati. Mhm. Dus de verstand tak asane waka. Dus no. Asan de so tak no mane tak im jers mi wan me ere trama kotso taki. Im jers trama fika fen bepaalde sani. Ja. Shoga. Dat is. Isabi tong nogos de denki taki yo dong elesi elanga futu dat te dei opo de ye katapu ay mo fodoro kot napu. Isap te on foro skuaman. Te Ja. on mai skuan foro. Ja, ja. Dat de biji mai je studie to. Ja, ja, ja. Dat de mai teji tak yere no. If isha foro esripse futa gro dat o taka shwachi. Dus dat is. Awani. Ja. Isabi tong une doator dati. Dus I dat. futu napu stifa gro da ye dusani. Ye verstaan. En sameshi akel doro. Aquel dora, ja. Jongen, lukum no man bari jong. No, aquel kan de chief nog erbij. Anga vrouw. Anga vrouw. Dus im tapu. Una keus. Nee. Maar dat luku no. Mio teji wansani. Tak. Mi dat lek fame tak desanja. Na somi edumi kweti. Na kweti di mi chisif mi manga mi pa. En dat me jidep chief mi. Ja. Wan na pran gron kweti unu. Na dat leru unu. Ja. Me ku kanyang na nga kweti. Sobu so sami wan te yunu. Trusiani na gron. Parano asani. Maak je economisch weerbaar. Bonet elke vierkante meter op je perceel. Dat je het napik, want jaja sarna mof, want jaja sarna uma. De katak, ai, na mi, na masara Gambo, dignity. Ja, maar zeg Gambo. Mi osol a volk wa foto. Toch? Fa de ma erum doti op. Maar doti sandape. Ano kon fa dan uit lok tu kan grong. Na Nee. moeilijk namang poten dape. Dat we zien dat een regering die zie, moest jou terugkomen, urokoman voor ruim, you doti op.
And if you throw out doti dape, da bena mi katak you anonsa naman. Omdat you edot you kondre. En sorgu tak uno dotu kondre dat ik nak tapi boso tak. Mi, nou echt jaja senamang. Mine dot mi kondre en mine pot regering is een probleem. Voor paimang, voor kon puring. En als je dat je kan gebruiken, je transsociaal tori. Kan je potis mga sis dat. Dus nogmaals, vanuit het programma die zie, met actie voor een trouwe, dood het op straat, hoor je kondre kring. En met dat ook grantangi, te neutralisme. En ons sabuansa ni tak ebigin altijd na oso. Dat is. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you